Even zien, hè? Misschien net een kus. Het is wel een beetje feest, toch? Dat er een babytje geboren is. Oh, wow. Die is mooi. mooi. Hier, vlagjes met ballonsjes. Zullen we ze vaarhoes draaien? Zo? Ja. Dat is wel mooi, toch? Ja. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Nou jongens, ik heb juist de vlog bij supergoed nice afsluiten, want er wie een lieds bandje binnen. Ja. Mijn zuske Ilse en haar mannetje hebben voor de tweede keer heid met worden van een lietsjonkje zwerren. En ja, daar moest ik natuurlijk even heen en nou, ik zie hem even zien, het is echt een pronkje. Hier een hele grutske tante. Maar liet ze zwerren. Nou, en alles gaat goed. Ze woont met Ilse als met zwerren. En zoals het nou liep het mij, ze mogen naar huis. Dus dat is echt super goed nice. Hij drinkt goed, het sliepen gaat goed. Ilse voelt het goed. Dus ja, beter kan haast net, zeg maar. Dus ja, ik kijk heel veel nog dat ze thuis komen. Want ja, ik was natuurlijk vlakbij. Dus ik kijk lekker vaak kroepen, knuffelen en helpen. Nog wel zin in. En dan kan ik zaken, Jelke en de bandje. Want we hadden eerst een beetje in een rustig comité in de West natuurlijk. Echt supergoed, leuk, nice en hartstikke mooi. Ilde Light krijgt even op bed. Ik ga even al je wat taakjes die nog op mijn to-do-list staan. Ga je dat ook wel, zo'n to-do-list en die wordt alleen nog maar langer. Nou, ik ga echt even vet van het ik dwaande west van de morgen om al die dingen te dwan. Wat computerzaakjes, maar ook wat telefoons die ik nog plegen moest. En dingen die ik regelen moest, een uitzichtje moest. Dus dat ga ik al hier. En nou kwam op de nijmaanden kwam ik nog de nieuwe trampolineronde binnen. Want ja, baat me een beetje volgend wit dat ik al heel wat trampolineronden de ronde 2 jaar kocht heb. Want Uziske is een trampolineronde fretter. En vooral in combinatie met vetje. Als ze met hun beiden binnen, was ze dat heel graag opfretten. Nou, ik zie hem vertellen, die ding ben net om mijn nocht. Dit wordt de 4e in 2 jaar. Ik ga nou de goedkoopste variant maar opzocht. Want ja, ik hou mijn hart vast voor hoe het hier bij mij komt. Dus we moeten het wat beter om denken dat Jiske alleen nog los in de tuin is dat wij er daadwerkelijk thuis binnen. Als kinderen dus even net. En ja, als wij in de tuin binnen of thuis binnen, dat deed ik net. Maar als ze together in de tuin los binnen en wij binnen op een paard. Nou ja, dan was het nog wel eens even wat vanille. Dus ja, ik ben heel benieuwd hoe lang het is het al leeft. En nou zoek die erom zetten, maar Ilse zei ik wil met hem helpen. Dus ik wacht hem tot hij weer van buiten is, dat we het even together. En ik zie eigenlijk je het ook op de planning om te verven. Maar ik zie ze dat zin een beetje voortgaan is. Dat is dan wel jammer, want ik zie het vorige week helemaal in die flow. Elke dag verven, elke vrij uurke. En toen hadden we 2-3 dagen wat minder waren en rein en te koek net verven. En nu maak ik er echt weer wat inkomen, merk ik. Maar, nou, we zullen wel even. Dat komt wel, dat zin. De komende dagen en weken bloot toch wel vrij knap waar. Dus zaken die zullen samen thuis komen uit squallen. Dan zijn we zien wat die in de holle had qua boatje en dat soort dingen. En dan zullen we wat een beetje verder brengt. Ik zou zeggen, vergeet net te abonneren en te liken. En ik neem je mute bij mij. Eerst meteen een potje koffie zetten, jongens. Lekker. Nou, zakenboat maar Ivan. Ik ga naar je trampoline ronen, jongens. Ilde wil eigenlijk echt helpen, maar ach, ik denk, Jim kan direct wel even vast omheen lezen. Doe hem allemaal even vast. Beziek je dat maar eens even. Nee, maar die brandnetel. Ja. Wat heet het aan even dan? Nou, dan maken we nog even wachten. Nee, die wil heel graag helpen. Dus, nee, best. Goed idee. Ja, nou tegen Ivan en tegen plakken en opsturen. Denk er om die knubbel, Jel. Ah. Dank u, Ivan. Wow. Ja, niks meer van hoor. Hoop net dat er bij weer omhoed. Nee, nou, ik ga er net vanuit wel. Nou, ik zei, shit, de koffie dat rooit. Hoe zit die een bakje? Ja, shit. Een bakje koffie. Roet zo lekker, hè? Oh. Hup. Nou, zo. Lekker even boeten zetten. Koekje erbij. We zien hoe vier de man binnen. Oh ja, goed voor de hele tuin
Snoeien. De bosjes, man. Tje, man. Blauwe kant met boven. Safia weer een maltink. Auw, Jelke. Oh, die is weer opzet, hè? Even zien, hè? Ik zie net een krust. Even zien, ik zet je hem even dan. Die mag wel passen. Ja, je mag wel passen, maar... Die memma. Je zit een keer draadjes, toch? Gewoon draaien. Ja, nou ben je. Ik denk al, ik kom niet goed, maar het komt goed. Die past wel, toch? Jawel. Ja, nou, kunnen we even veilig springen. Met de knoopjes met de olieverf. Ja, nou ja. Doe ik dat aan met mijn Dit Ilda. is zo fijn. Heel lang niet. Zet mijn mabel in vers met Ilda. Die leidt er vast weer aan. Je moet toch weer even vers, jongens. Hoe zit dat? Is dat mijn elastiek of zo? Ja, even knoopjes. Oeh, knoks. Nou, dat mat ik maar even wel, ja. Ah, per ding. Dus 24 knoopjes. Eerst koffie, hè? Ja, maar hè? Wie doe je een koffie? Ik kom aan in een knoopje, ja? Ja. Nou jongen, het is super warm. Trui goed in ieder geval net, want het is lekker warm. Ik zou zeggen, dus liet zijn mokkeltje al wekker is. En dan moet hij nou al even wekker horen, want die kan middags hier lekker sliepen. Maar ja, als ik haar lezen leer, dan kan het wel eens jou 4 woorden worden. En dan wordt het van een jongen weer niks. En dat is natuurlijk net fijn. Dus ik zou even zien dat ik haar wekker krijg. Hey Wiefke. Hey. Ah, goeie. Hé, maak het met hem die wekker? Laat ze lekker te sliepen, hé. Ja. Hé. Is het lekker slept? Mooi. Even wekker worden. Schat. Hé. Even wekker worden. Hildo en ik zullen even de trampoline ronnen goed vers, meidje, hè? Dat hebben we afpraat. Even en zaken hebben er al een beetje opleiden. Wie moet hem nog even recht lezen? Hier lijkt nog net recht, hè? Even recht lezen en vastzetten. Dat kunnen we wel, toch? Ja, wat vies ervan? Is wel een mooie, toch? Die zet ook echt op een trampoline. Ja, ze hebben een beetje recht lezen, want die lijkt zo net recht, toch? Nee, ik ga me wel even helpen. Ja, nou hoop je dat Jessica deze wegsteken maakt, hè? Nou, zitjes even, vrouw. Zo goed springt weg. Toppie, Annette. Volle beter, man. Blijf mij. Oh, maar dan kan maar die meisje springen, dat vind ik wel leuk. Net de hegen en dan vleest u in de lucht. Wee. Ook is het echt heeg. Zaken ken ik heel heeg, hè? Nou, helemaal weer klaar, meid. Tada! Nou, laten we hopen dat deze trampoline een langere levensduur had dan de orentrui. Ik ben heel benieuwd. Jessica, alsjeblieft. Ik ga nog iets leuks. Maar ik zal eerst even wat drinken met Ildo, hè? Sure zo, mevrouw. Alsjeblieft. Hey, wat hier nou met Chibbe en Tante Ilse ook alweer kregen? Een baby? Ja. En nou vregen nou met Chibbe en Tante Ilse al wie echt wel vlagjes en ballonsjes op hing wonen. Volgens mij direct me helpen. Want het is wel een beetje feest, toch? Als er een babytje geboren is. Moest ik met de baby kroepen. Hoe heet de baby ook alweer? Wist het nog? Swerre. Sverre? Eerst zijn we altijd Henk, hè? Toen de baby in de buik ziet. Maar Henk wie het de echte naam, hè? Even wel grappig, die band denkt er natuurlijk heel oor zo nee. Wie neemt heel tijd, toen de poppen nog in de buik zit, zijn we heel tijd, nou Henk dit, Henk dat. En nou weer Sverre dan geboren, dus waar is Henk dan? Maar baby Henk is baby Sverre, hè? Geef je aan nou met Chip en Tante Ilse en Hoes en geef je even versieren together. Zo voel.
Zo wie naar hun huis. Gaan we naar hun huis en dan gaat men ballonsjes en vlagjes. Kun je me even helpen? Ik ken wel de Gemma. Ja, waar we nou? Ja. Tante Ilse is nog naar een ziekenhuis. Tante Ilse is nog in het ziekenhuis en dan als alles een beetje goed gaat, komen ze morgen thuis. Ja. Dus wie even naar hun huis. We gaan nu even naar hun huis, ja? En versieren. Dan kunnen hun even naar een ziekenhuis. Hun ben nog even in het ziekenhuis en als ze dan morgen thuis komen, is alles mooi versierd. Ja. Wil je versieren? Ah, vetje. Hé jongen, hoe weer het mijn die gouden beestje? Hallo, Scotty. Ja joh, krijgst u er nog wel iets broerken bij, vetje? Oh, wat gezellig. Hij denkt Ja, wij gaan even naar binnen, vetje. Oh, mijn chips zijn nice te keuken. Je ziet dat alles er is. Zo, hier is je. Tja, hier daar zit wat. Zullen we die pakken? Meidje, doe maar even. Oh, wat staat erop? Oh, wat een mooie. Welkom, Sverre van der Veer. Dit is een bordje voor op het ruut. Zo, die kan zo op. In een veetje. Oh, zo mooi. Die wat aanboeten. Tja, hier zit met al je ballonsjes. En vlakjes. Oh, zo mooi. Ik doe deze blauwe. Die ben mooi. Nou, laten we die maar even naar opblazen erop hingen. Alsjeblieft. Hey. Hey. Kom maar hier. Oh, wow. Die is mooi. Mooi. Ah, shirt, het zit erop. Oh, een hartje. Een hartje. Oeh. Ik krijg er haast een keer. Die is lek. Tante Ilse had wel heel volle ballonsjes gekocht. Wel heel leuk. Maar wel heel volle blazen, Tante Ilse. Oeh, het is blauw. Oei. Mag die maar? Blauw. Wauw, heel En hier staat al Sjoen, hé. Is dit net schattig al, hè? Maar zijn jas had zaken vroeger ook gewoon precies hetzelfde. Dat net schattig? En dit is mooi. Is die mooi? Ja, zo. Die is wel echt heel Een mooi. broekje van de baby. Hoe heet de baby ook hoor? Zwemmen. Maar een beetje wennen, hè, die namen. Ja, zullen we eens de vlagjes op Inge? Ja. Ja. Nou, ik denk in die hoek even sowieso een mooie. Maar met ballonsjes eraan. Net als door de kap, hè? Ah, zo weer oproemen, oké? Het is jullie zo netjes. Even zien. Ja, ik ga hier vlagjes. Daar een peer. En daar een peer. Zullen we er nou ballonsjes aan, hoor? Ja. Ja. Zo, ik ga hem aan. Asje. Krijg ik. Maar dit is met ik nog, hè? Doen we 3 ballonsjes. Welke nog meer? Welke wat er nog meer is? Ja. Yes, die erbij? Die man. Die is mooi, toch? Ja. Zo. Asje, doen we deze eerst even. Maar even van de klok. Je thuis toch niet handig? Nee. Nee. Ik mama. 1, 2. Hebben we die. Nou jongens, hier ga ik een pedel om. Hier vlagjes met ballonsjes. Daar vlagjes met ballonsjes. En daar. En nou maakt natuurlijk dat mooie boert nog even op het ruut. Die. En daar moet ik dan morgen, als ze haast thuis komen, dan de ballonsjes daar en weer ophangen. Dus die laat ik eerst even hier in de box lezen. Ik ben bang dat ze ons knap in de zinnen. En ik moet nog een paar ballonsjes bij de achterdoor. Dus die kan wel vers, want daar is geen zinnen. Hier een peer en ik ga versterking. Zaken dit maar even varen op het ruut. Maar speel me helpen, jongen. Even naar varen. Neem de hekken dicht. Nou, zullen we eens een mooi ruutje op zitten wat tussen op kan. Zullen we ze varen hoe is het waar? Zo. Ja. Dat is wel mooi, toch? Ja. Ja, goed zo. Deze hebben we nog wel. Was het beter? Net even op de grond leven. Die hebben we nog wijs aan voor. En die.
Oh, zo. Dat lukt net. Alsjeblieft. Nou, zullen we eens even zien dat het lukt. Nou, zouden we aan? En dan hang je weer morgen nog een paar ballonsjes erbij. Ja. Oké. Hij is het dus. Hoi, Heid. Zijn we uit? Hallo. Nou jongens, alles hing het. Ivan is krijgt weer een hoers. Zaken die zit lekker in op het tablet. Ildo die trook even van de televisie. En dan klaar ik me toch nog maar krijgt u nog in de schildersklint. Denk ik, ik toch nog even een slag schilderen. Ik geloof dat ik in de mood ben. Dat ik weer de flow te pakken heb. Dus ik klaar hem even om. En dan ga ik weer even de schildersvrouw eens heen. Van nou succes. Vond je het een leuke vlog? Abonneer je. Zet een blauwtong omheen. En via het net de chill te downloaden. Voor de tablet als telefoon. Want mij vlog. Hoi hoi.